Welkom bij een nieuwe aflevering van Limburg van Boven, waarin we vanuit de lucht neerkijken op onze provincie. Een unieke blik. Ook deze aflevering staat een kasteel centraal. Een kasteel dat ligt in de bisschopsstad van Limburg, Roermond. Een beetje aan de rand van de stad, niet ver van het Nationaal Indië-monument, ligt kasteel Hattem. Kasteel Hattem is het kleinste kasteeltje van Nederland. Feitelijk gaat het hier om een huis, gebouwd ergens in de 17e eeuw. In 1710 wordt het huis uitgebouwd tot kasteeltje. Het bordes en de trapgevel geven het hoofdgebouw een statige uitstraling. Bijzonder zijn de akkeltorentjes op de hoeken. Deze torentjes, bedoeld om de omgeving in de gaten te houden, zijn in de 19e eeuw aan het kasteeltje toegevoegd. Typisch schuin geplaatst zijn links en rechts van het hoofdgebouw de twee koetshuizen. De oorsprong van deze koetshuizen gaat terug tot de 18e eeuw. En tot zover onze blik op het kleinste kasteeltje van Nederland. Kasteel Hattem in Roermond. We gaan weer op zoek naar een ander kasteel. Dus graag tot de volgende Limburg van Boven.